Beste landgenoten, eentje heeft die er nu gehoord. Tijd voor de tweede. En daarvan is de schrijver wel bekend, Jeroen van Merwijk. En de muziek, die komt van Bas van Otterlo. Inderdaad, de zoon van Rogier. En die kent u weer van de muziek van Soldaat van Oranje. Tekstschrijver en componist treffen elkaar in Hilversum in de muziekstudio van het Metropoolorkest. Nou, het Metropool betekent voor mij en ik denk voor onze hele familie natuurlijk heel veel. Mijn vader was natuurlijk chef-dirigent hier in de jaren 80. En ik zit nu hier ook part-time als klankregisseur en ik schrijf af en toe wat stukken ervoor. Dus het is eigenlijk een soort, noem je dat, een soort cirkel in ons leven eigenlijk. Jeroen van Merwijk liet zich voor de tekst van zijn volkslied inspireren door de grote volksschrijver. Nou, ik zat Reve te lezen. Reve heeft een boek geschreven, een brievenboek. Op de flaptekst daarvan staat een heel verhaal over Nederland. Hij zegt, er gebeurt toch niks in onze moerasdelta. Half bakken alles, daar is niks op tegen, maar die verveling. Ons land zoude eigenlijk Vervelië moeten heten. En toen dacht ik, dat is het nieuwe volkslied, Vervelië. Mijn arrangement voor het lied van Jeroen van Merwijk, wat een vrij spottend liedje is, heb ik geprobeerd om dat een wat plechtig jasje te geven. Dus er zit veel koper bij, dus dat het een beetje plechtig wordt allemaal. Dat de mensen dus toch de hand op de borst kunnen houden. Er gebeurt in Nederland haast niks. En dat is misschien maar goed ook. En daarom, wij zijn zelf ook helemaal niks. De Nederlandse kunstenaars zijn ook niet echt top. Nederlandse voetbal is ook niet echt meer top. Maar het is wel, het is dit. Het is zo en zo en zo. Een klein oplevingje zo. Het is, laten we zeggen, nul op de schaal van Richter. Nederland. Er is een land van geen belang dat naar zijn navel staat. En alles gaat zijn lode gang, niets is de moeite waard. Er is een land dat altijd zeurt, steeds op zeker speelt. Een land waar nooit echt iets gebeurt, een land dat zich verveelt. Vervelië, Vervelië. Een grote lange sleur. Vervelië, Vervelië stelt altijd weer teleur. Er is een land van vlees nog vis, waar slechts de angst regeert. En met geen greintje wildernis er in zichzelf gekeerd. Vervelië, Vervelië springt zelden uit de bal. Vervelië, Vervelië, mijn duffe Querulaan. En toch hou ik van dat land, al is het nog zo saai. Niet flamboyant, maar protestant. Elegant maar taai. Al is dat land ook nog zo stug, geen zonnetje in huis. Ik keer er altijd weer terug, want daar voel ik mij thuis. Vervelië, Vervelië, juich ik aan het strand. Vervelië, Vervelië, mijn dierbaar vaderland. Vervelië, juich ik aan het strand. Vervelië, Vervelië, mijn dierbaar vaderland.